voor uw aanwezigheid dans la foulée de ce comité de concertation et de la communication que vous venez de faire. Merci d'être disponible pour notre comité d'avis. Chers collègues, dans la perspective de la réunion du Conseil européen des 25 et 26 mars, le comité fédéral chargé des affaires européennes a une fois de plus le plaisir d'accueillir le Premier ministre, malgré le contexte que nous connaissons. Le premier point à l'ordre du jour de la réunion sera évidemment la coordination au niveau européen dans la lutte contre la pandémie. Plus particulièrement, les chefs d'État et de gouvernement se pencheront sur la production, la fourniture et le déploiement des vaccins. Ensuite, il y aura un volet économique à l'ordre du jour. Dans le contexte qui nous est bien connu, le Conseil débattra de la relance durable, de l'impact de la transition vers une économie numérique sur la fiscalité des États membres. Le dernier point à l'ordre du jour du Conseil européen portera sur la politique étrangère de l'Union et dans ce cadre, non seulement la situation en Méditerranée orientale avec comme point névralgique la relation avec la Turquie, mais aussi sans doute la relation avec la Russie seront discutées. Enfin, lors du sommet de la zone euro, le rôle international de l'euro sera examiné. C'est donc avec impatience, Monsieur le Premier ministre, que nous attendons notre traditionnel briefing avec vous. Vous avez la parole. Oui, merci beaucoup, Madame la Présidente. Si vous me permettez peut-être d'aborder un autre point avant, juste 2 minutes. Je voudrais exprimer mon soutien, ma solidarité avec Monsieur Kogolati, cher Samuel. Je pense que face aux récentes décisions du gouvernement chinois, que je rejette fermement. Il s'agit d'une atteinte à la liberté d'expression et à notre système démocratique. La Belgique a exprimé son rejet des sanctions imposées par la Chine en réponse aux sanctions européennes. Nous regrettons en particulier que la Chine choisit de répondre par des sanctions plutôt que par des actions, celles que nous attendons au bénéfice des droits humains. Ces inquiétudes ont été relayées aux maintes reprises auprès des autorités chinoises. Nous ne souhaitons pas d'escalade à la confrontation. Nous avons toujours privilégié le dialogue et donc nous continuerons à y œuvrer en dialogue avec Pékin. Mais je voudrais clairement exprimer notre solidarité et je pense que si je regarde autour, que je ne suis pas le seul à vouloir le faire. Merci, Monsieur le Premier ministre, et nous nous joignons bien entendu à vos déclarations. Dus inderdaad, ten opzichte van de raad van deze week, die uiteindelijk toch per video plaatsvindt en niet in aanwezigheid, omwille van sanitaire omstandigheden, zoals aangehaald, 5 onderwerpen: COVID-crisis, interne markt en de digitale agenda, situatie in het oostelijke Middellandse zeegebied, Rusland en de eurozonetop. Discussie over Rusland zal beperkt worden tot een informatiepunt omwille van het feit dat het een digitale vergadering is. En op donderdagavond zal de Amerikaanse president Joe Biden de discussie vervoegen. Over COVID-19 denk ik zal het meeste aandacht opeisen tijdens de discussie. Het vaccinatieprogramma, het groene certificaat en de mondiale respons op de crisis zal besproken worden. Ik denk dat het Europees vaccinatieprogramma een dubbel beeld geeft. D'une part, les difficultés rencontrées avec AstraZeneca causent d'importants retards de livraison. Cette situation est simplement inacceptable. Sur les 4 sites de production contractuelle, un seul est opérationnel pour le marché européen, c'est celui de Senef. Le site de Leiden aux Pays-Bas devrait obtenir son approbation de l'agence européenne dans les prochains jours seulement, l'entreprise ayant reporté sa demande d'approbation. Cela soulève quand même des questions sur les intentions du producteur. Des contrats qui représentent des livraisons substantielles ont été conclus avec l'Union européenne et on a l'impression qu'on traîne à produire. Pour l'instant, ça se passe plutôt mal. Les 2 sites au Royaume-Uni ont jusqu'ici strictement limité leur livraison au marché britannique. Notre pays soutient la Commission dans ses pourparlers avec l'entreprise, même si le pays reste un tiède partisan du mécanisme d'autorisation des exportations. Il fournit à la Commission la compréhension et le levier nécessaires pour garder la pression sur l'entreprise. Les discussions parallèles entre la Commission et le gouvernement britannique constituent pour notre pays une étape importante pour parvenir à stabiliser les discussions avec le Royaume-Uni et nous permettre d'accroître l'approvisionnement européen en vaccins d'AstraZeneca.
Ce Conseil doit donc clairement s'élever contre cette situation persistante et inacceptable. Verder blijft ons land uitermate behoedzaam om de mondiale operaties maximaal te vrijwaren en die bedrijven waarvan de productie wel vlot verloopt, om ervoor te zorgen dat die hun leveringen aan de Europese lidstaten wel kunnen respecteren. We mogen, ik wil duidelijk zijn, dank u wel, niet alles op één hoop gooien. Er zijn wel degelijk farmabedrijven die zich heel sterk inspannen om de engagementen na te komen. Het gaat ook om bedrijven die in ons land actief zijn. We hebben er als land alle belang bij om de globale waardeketens van die bedrijven maximaal te kunnen vrijwaren. Niet voor ons land alleen overigens, dat is ook belangrijk vanuit het oogpunt van de vaccinproductie. Als we de productie van vaccins verder willen opschalen en de voorspelbaarheid van leveringen willen garanderen, dan is het beschermen van die mondiale waardeketens essentieel. We zien dat de leveringen van Pfizer en Moderna gestaag, stabiel en voorspelbaar toenemen. Hierbij voegt zich het perspectief van een start van de Janssen-productie dat zich naderhand concretiseert. Het leidt ertoe dat de productiecapaciteit van vaccins in het komende kwartaal naar verwachting meer dan zal verdrievoudigen ten aanzien van het eerste kwartaal tot 350 miljoen voor de hele Europese Unie. Hierbij wordt met de belangrijke aangekondigde vertragingen van AstraZeneca rekening gehouden. Op basis van het werk van commissaris Breton zal deze raad dan ook verder bespreken hoe de toeleveringsketens doorheen Europa momenteel georganiseerd zijn, waar zich de productieproblemen bevinden en hoe we hierop kunnen anticiperen. Zoals u weet blijft ons land pleiten voor een snelle opstart van de zogenaamde HERA-incubator om onderzoek en productie van vaccins beter voor te bereiden, op te volgen en te versnellen. We zijn daar één van de gangmakers van. Ik zal overigens later vandaag nog een onderhoud hebben met commissaris Breton om dat Belgisch engagement te onderlijnen en te kijken hoe we de Europese Commissie verder kunnen ondersteunen in dit proces. Ces derniers jours, les efforts se sont également poursuivis pour trouver une solution au problème des 7 États membres qui avaient principalement commandé des vaccins AstraZeneca au début de la campagne de vaccination et n'avaient pas demandé leur part proportionnelle des vaccins Pfizer. Cela pose actuellement des difficultés supplémentaires à ces pays. Notre pays considère le prorata comme un principe de base sur lequel nous ne souhaitons pas revenir. En outre, nous restons pragmatiques quant au recours à des livraisons accélérées des vaccins afin de pouvoir gérer les trop grandes divergences de vaccins reçus entre les États membres. La Commission a ainsi présenté la semaine dernière une proposition législative visant à créer des certificats verts. Notre pays a accueilli favorablement cette proposition avec la prudence nécessaire quant à la mise en œuvre. Notre objectif doit être que les gens voyagent de la manière la plus sûre possible cet été. Ce qui était important pour notre pays, c'est qu'il ne s'agisse pas d'un simple passeport vaccinal, mais d'un certificat numérique qui tient également compte des résultats de tests récents. Cela permettra d'éviter toute discrimination entre les personnes qui ont déjà été vaccinées et celles qui ne le sont pas encore, ou plutôt ceux qui ont eu l'occasion de se vacciner et ceux qui n'ont pas encore eu l'occasion de se vacciner. Toutefois, ce point ne devra pas être débattu en détail lors de ce Conseil. Wat de internationale dimensie betreft, weet u dat ons land de snelle en effectieve toegang tot vaccins in derde landen voluit ondersteunt. België verwelkomt de belangrijke bijdrage van de EU aan een wereldwijde solidaire verdeling via het COVAX-mechanisme. In afwachting van de operationalisering van COVAX steunt ons land het EU-sharing mechanisme dat de komende maanden moet toelaten om ons direct nabuurschap te stabiliseren. Dit specifieke Europees mechanisme zal een vorm van distributie of donaties van vaccins vanuit de EU mogelijk maken. Dan over het onderwerp interne markt en digitale agenda. Discussie over interne markt, industriebeleid en digitalisering volgt op de raad van begin oktober die het thema in detail aansnijdt. Deze raad zal nu bijkomende sturing geven aan de bijdrage van digitalisering tot het COVID-19-herstel. De raad zal zich concreet buigen over de noodzaak om een sterke digitale soevereiniteit te bekomen, evenals de recente legislatieve voorstellen van de Commissie in zaken digitale diensten, data governance en de digitale eenheidsmarkt. Wat digitale soevereiniteit betreft heeft ons land er met 7 like-minded landen voor gepleit dit als uitgangspunt van het beleid te nemen en om sterkere Europese digitale capaciteiten te ontwikkelen, onder meer op het vlak van de clouddiensten. Dit kan enkel slagen in openheid naar internationale partners toe. In deze context ondersteunt ons land het zogenaamde 2030 digitale kompas dat de Commissie afgelopen week heeft voorgesteld.
Ons land pleit ook voor voldoende sterke inclusiviteit en sociale dimensie. Tot slot pleit ons land voor de noodzaak om spoedig tot een digitale taxatie te komen. Met het aantreden van de nieuwe Biden-administratie en een nieuwe secretaris-generaal bij de OESO blijft ons land de ambitie steunen om dit werk in een OESO-kader verder te zetten. Over de oostelijke Middellandse Zee. Tijdens de Europese Raad van december wordt besloten om het perspectief van sancties ten opzichte van Turkije te versterken en hierop terug te komen tijdens deze raad. Op basis van de houding van Ankara zou een evaluatie gemaakt worden van de duurzaamheid van de desescalatie in de oostelijke Middellandse Zee, waar de Unie prioritair naar streefde. Afgelopen weken groeide er tussen de EU-hoofdsteden een consensus om positief te reageren op het wijzigende discours en beleid van Turkije in het oostelijke Middellandse Zeegebied. Op basis van een omvattend rapport van de hoge vertegenwoordiger Borrell over de stand van de EU-Turkije-relaties zal deze raad bespreken hoe het aanhoudend tweesporenbeleid, dat de maximale druk aanhoudt en samenwerking faciliteert, waar ook ons belang dient, zich verder kan ontwikkelen. De recente desescalatie van de spanningen in dat gebied mag ons echter niet naïef laten kijken naar de koerswijziging in Ankara. Die kwam er onder druk van een dreigend pakket aan sancties. Ik zal er tijdens deze raad voor pleiten om het perspectief van druk te behouden, zoals waargenomen in de raadsconclusies van december. Die druk blijft absoluut noodzakelijk om tot duurzame desescalatie te kunnen komen. Tegelijk willen we ook erkennen dat Turkije positieve stappen, zoals het terugtrekken van boor- en exploratieschepen, gezet heeft. Dit maakt een samenwerking in prioritaire domeinen mogelijk. Ik denk hier in de eerste plaats aan het beheer van migratie en de strijd tegen mensensmokkel. Ons land zal ervoor pleiten om het principe van het migratieakkoord met Turkije te herbevestigen en op basis van een evaluatie te kijken of bepaalde aanpassingen zich opdringen. Ons land steunt het idee om contacten op hoog niveau te hernemen, in het bijzonder in het kader van de besprekingen in de situatie in Cyprus. Pleidooi van sommigen om verdere stappen te zetten in de modernisering van de douane-unie bepleit ons land het prioritaire belang om de aanhoudende moeilijkheden in de actuele uitvoering aan te pakken. Ik wil ook hierover duidelijk zijn. Een mogelijke visa-liberalisering waarvoor sommigen ijverden, is voor ons land niet aan de orde. Pour notre pays, les évaluations de nos relations avec la Turquie doivent également tenir compte de la détérioration de la situation des droits humains dans les pays et du manque de respect des principes fondamentaux de l'état de droit. Cela reste problématique si on veut ancrer durablement un agenda positif. Il nous semble dès lors important de remettre la discussion sur la Turquie à l'ordre du jour dans quelques mois afin de pouvoir suivre de près ces évolutions toutes récentes et maintenir l'attention politique nécessaire. La Russie, donc le point se limitera à un point informatif dans ce Conseil. Le président Michel fera le point sur sa conversation avec le président Poutine en début de semaine et la question de la Russie sera réévoquée lors du prochain Conseil européen physique. Het laatste onderwerp is de eurozonetop. In de marge van de Europese Raad wordt ook een eurotop georganiseerd met als thema de internationale rol van de euro. Het belang van een grotere internationale rol van de euro wordt in de EU breed gedeeld. Voor ons land moet de internationale rol van de Unie vooral bijdragen aan een internationale financiële stabiliteit die onze bedrijven en gezinnen ten goede komt. Hiertoe zal ons land zijn steun herbevestigen aan de uitwerking van de bankenunie en de kapitaalmarktunie. Ook het werk van een vergroening van de financiële markten biedt voor ons land een groot potentieel. Dit is een concreet domein waar Europa en de euro een leidende mondiale rol moeten inspelen. Tot slot werd gisteren ook bevestigd dat de Amerikaanse president Joe Biden de videoconferentie zal vervoegen. Met president Biden zullen we het hebben over de perspectieven van de transatlantische relaties, de prioritaire domeinen van samenwerking. Voor ons land staan de klimaatdiscussies, de relaties tot Rusland en China en het gemeenschappelijk beheer van de COVID-crisis hierbij centraal. Voilà, ceci comme introduction. Merci, monsieur le Premier ministre. Over hoeveel tijd beschikt u voor onze merken? Tot... Seconde. Jusqu'à 4h15. Ja. We hebben dus 1 uur en een kwartier. Donc, en 1h15, nous devrions pouvoir inscrire nos débats. Donc, je vous demanderai, comme à l'accoutumée, d'être
précis, concret et plutôt bref. Merci. Pour la NVA. Voor NVA, mevrouw Van Bossert, zeker? Ja. Ja, dank u wel, mevrouw de voorzitter. Goedemiddag, collega's. Goedemiddag ook, premier. Dank u wel om hier te zijn. Ik wil mij al op voorhand verontschuldigen als ik moet overschakelen naar de Commissie Buitenlandse Betrekkingen, die binnen 9 minuten zal beginnen. Ik ga proberen om ze beiden te volgen. Zo gaat dat met die digitale zaken. Nu, ten eerste, wat het digitale groen certificaat betreft. De krijtlijnen liggen daarvan vast. Ik heb wel al gehoord dat het Europees Parlement misschien niet helemaal akkoord zal gaan met de spoedprocedure die hiervoor naar voren wordt geschoven. Maar bon, dan zullen we nog zien hoe dat verder gaat. Ik heb daar een specifieke vraag, bedoel ik, over 2 elementen. Ten eerste, wat de nationale quarantaines en testen betreft. Er wordt geopperd om, als je over zo'n groen certificaat beschikt, dat die niet meer nodig zouden zijn. Dus mijn vraag is of dat een standpunt is dat onze regering zal verdedigen. En dan ten tweede wordt er ook door sommigen gezegd dat dat certificaat zou kunnen gebruikt worden om bijvoorbeeld ook deelname aan sociale evenementen, culturele evenementen of bijvoorbeeld een bezoek aan de bioscoop ook te gebruiken. Dus mijn vraag is wat het standpunt van de regering hierover is. En dan een derde vraag in verband met het groen certificaat is in verband met de vaccins. Dus een van de 3 mogelijkheden om het certificaat te krijgen is om gevaccineerd geweest te zijn, maar dan zou het gaan om de vaccins die door de Europese Unie erkend zijn. Daar waar we natuurlijk weten dat momenteel bijvoorbeeld ook in Rusland en China er een vaccin geproduceerd wordt. De vraag is hoe de houding van de Belgische regering is ten opzichte van die vaccins, om die al of niet ook mee op te nemen in het groene certificaat. Dan ten tweede, wat de reisrestricties betreft, daar is al toch wel heel wat rond te doen geweest, zeker in verhouding met de Europese Commissie, die niet zo tevreden was om te moeten via de pers vernemen dat België de reisrestricties ging verlengen tot en met 18 april. Dus de vraag hier is hoe momenteel de verhouding met de Europese Commissie is met betrekking tot de reisrestricties die bij ons dus nog gelden tot en met 18 april. Dan wat de productie en de uitrol van de vaccins betreft. Het is altijd leuk om te horen hoeveel er op stapel staan en zo. Maar ik hoop dat ze vooral heel snel effectief ook zullen zijn. Ik denk dat vooral dat is wat de bevolking wil. Nu, het is een beetje op eigen initiatief dat Ursula von der Leyen, de commissievoorzitter, het exportverbod heeft aangekondigd. Intussen zijn er al wat modaliteiten over bekend. Dus de proportionaliteit en de de wederkerigheid, ik ga het zo zeggen, is makkelijker. Nu, de vraag is wat onze houding hierover is. Hè? Want er zijn natuurlijk ook voor ons belangen, onder andere voor inderdaad de productie in puurs. Voor het Pfizer-vaccin zijn wij afhankelijk van bepaalde grondstoffen. Dus welke houding zullen wij aannemen in verband met het exportverbod dat aangekondigd is? Dan COVAX heeft u ook aangehaald, meneer de premier. En naar ik het begrepen heb, steunen wij ook het Europese initiatief dat, hoe moet ik het zeggen, op poten gezet wordt om vaccins ook naar het buitenland, naar andere landen buiten Europa te exporteren. Mijn vraag is dat echt wel nodig om nog ook op Europees niveau naast het COVAX-initiatief een initiatief te nemen? Dan wat de interne markt betreft, hebben wij vooral een bezorgdheid in verband met onder andere de Digital Services Act en de gespannen voet die daar met de vrije meningsuiting kan ontstaan. Dus de vraag is welke positie ons land hierover zal innemen. Tijdens eerdere antwoorden in de plenaire op vragen van ons hieromtrent stond u heel positief ten opzichte van die Digital Services Act, waar die toch wel, zoals ik al zei, moeilijk te verenigen valt met de vrijheid van meningsuiting. Dus ik zou hier heel graag uw mening over horen.
Dan wat de oostelijke Middellandse Zee betreft en dan specifiek Turkije, is de vraag welke richting van partnerschap wil onze regering met Turkije behouden. Hè? Dus u zei al van toch voldoende druk op de ketel houden, als ik het zo moet zeggen. Er zijn een aantal positieve evoluties in Turkije, maar zeker ook een aantal negatieve. Ik denk bijvoorbeeld aan het feit dat Turkije nu uit de conventie van Istanbul is gestapt. Ik denk een positief iets is wat u zo net heeft gezegd, dat we niet voor die visa-liberalisering zullen pleiten. Dus de vraag is, ja, hoe ziet u zelf dan die toekomstige relatie met Turkije? Dan wat Rusland betreft zal ik geen vragen stellen aan u, aangezien u heeft aangegeven dat dat enkel een informatiemoment zal zijn. Dan wat de Eurotop betreft, is een eerste vraag of de oprichting van een Europese bedbank, of die al besproken is. Wat de tijdslijn is voor de lancering van de digitale euro, waar nu sprake van is. En wat de status van het Belgische herstelplan is. Want er is daar nu toch overleg over geregeld met de Europese Commissie. Dus kan u hier eventueel een stand van zaken over geven. En dan een laatste vraag in verband met de conferentie over de toekomst van Europa. Daar hebben we gezien dat er een groep van landen is die een position paper hebben geschreven in verband met de conferentie over de toekomst van Europa, waarbij dat ze ervoor pleiten dat die conferentie zich beperkt tot concrete zaken binnen de bestaande verdragen, binnen de strategische agenda van de Europese Raad. Wat wij denken dat heel belangrijk is, dat die conferentie die heel veel geld zal kosten. De bedoeling daarvan is om Europa dichter bij de burger te brengen. Dat kan volgens ons alleen door de meerwaarde van Europa aan te tonen, dus door over concrete zaken te praten. Dus het verbaast ons dan om te zien dat België dat niet heeft mee ondertekend. En de vraag is waarom? Bent u het niet eens misschien met het feit dat de conferentie zich tot de essentie moet beperken, tot concrete zaken, zonder een al te logge structuur? Dat is ondertussen al een beetje ijdele hoop. Dus daar een concrete vraag ook naar u toe. Dank u wel. Dank u wel. Voor Ecolo Groen, monsieur Kogolati. Merci Madame la Présidente. Monsieur le Premier ministre, d'abord mille excuses, je devrais aussi être très bref et rejoindre la Commission des Relations Extérieures où nous devons voter sur plusieurs textes avec certains collègues. Mais je tenais vraiment à vous remercier très sincèrement et du fond du cœur pour votre marque de soutien. Elle me touche beaucoup, je vous avoue, parce que je crois que ce qui est très grave dans ces sanctions qui visent donc dits parlementaires, des élus démocratiques, mais aussi des chercheurs académiques, c'est qu'elles touchent en fait au plus profond de notre système démocratique et de nos valeurs fondamentales, que sont la liberté d'expression et aussi la liberté évidemment des parlementaires de mener à bien leur travail, parce qu'au final c'est notre job comme élus démocratiques de poser des questions, et des questions qui parfois dérangent. Et donc je crois que ces sanctions ne doivent pas nous arrêter et au contraire doivent nous renforcer dans notre travail de parlementaires à vraiment lutter et mieux défendre les droits humains. Et justement, cette petite introduction me permet de parler de ce qui se passe notamment aussi en Russie, en Turquie, pas seulement en Chine. Et je crois que nous devons bien avouer que la situation des droits humains dans le monde est particulièrement grave. On a vu Navalny en Russie, la collègue Bossait vient de le dire, mais je crois que c'est très grave, le fait que la Turquie décide par arrêté présidentiel, sans consultation du Parlement, de se retirer de la Convention d'Istanbul, cette convention qui doit protéger justement les droits des femmes à l'heure où les violences domestiques contre les femmes n'ont jamais été aussi nombreuses. Je pense que c'est très grave, c'est vraiment un signal très négatif et un recul et un danger pour les femmes en Turquie. Et donc je pense que c'est important pour nous aussi, comme parlementaires, d'afficher notre soutien à toutes les femmes turques qui se battent aujourd'hui aussi dans la rue pour le maintien de cette convention d'Istanbul. Je pense aussi au risque pour le HDP de se voir carrément supprimé, de se voir complètement disparaître de nouveau par arrêté présidentiel, alors que ce HDP est le deuxième parti d'opposition
Et je pense que là aussi, c'est important de pouvoir dire que dans un Parlement, oui, on doit pouvoir aussi entendre une opposition constructive. Ça fait partie des libertés fondamentales, ça fait partie d'un système démocratique. Et je pense que nous devons, là encore aussi, être aux côtés des Turcs dans le maintien d'un vrai système démocratique. C'est capital, en plus, au sein du Conseil de l'Europe et pas seulement pour l'Union européenne. Et donc je pense que dans ces dialogues avec ces différents États tiers, avec ces différents partenaires, je crois que dans ce dialogue, et donc attention, pas d'approche guerrière, mais dans ce dialogue, nous devons pouvoir parler vrai et dire les choses franchement, et sans renier nos valeurs. Et nos valeurs les plus fondamentales, ce sont évidemment les droits humains qui forment vraiment, qui fondent le socle sur lequel la politique extérieure de l'UE est basée. Et donc je crois que c'est important de pouvoir sortir de ce complice. Et là, vraiment, je tiens à saluer les décisions qui ont été prises déjà ce lundi. Je crois que c'est important que nous puissions briser le silence quand il s'agit de faire respecter les droits humains. Sur la pandémie et sur la Covid, on le sent, la population est épuisée par ces mois de confinement. Je pense que c'est important de maintenir et d'aller de plus en plus vers un équilibre, pas seulement entre les mesures sanitaires et évidemment ces chiffres qui doivent rester là, évidemment, mais aussi bien viser le bien-être psychologique et le bien-être économique de notre pays. Je crois qu'il faut vraiment avancer vers une gestion de risque beaucoup plus balancée. Et on le sait, la seule solution pour en sortir, ce sera le vaccin. Et là, c'est vrai que je me répète un petit peu par rapport à la dernière session, mais je pense que c'est vraiment important de pouvoir avancer vers des licences obligatoires ou des licences d'office pour que les brevets de vaccins puissent permettre à des laboratoires qui n'en détiennent pas de les produire quand même et d'ainsi décupler la production. C'est vraiment important de pouvoir aller le plus vite possible. Nous sommes vraiment dans une course contre la montre pour pouvoir vacciner le plus grand nombre de personnes, et pas seulement dans notre pays, mais aussi partout ailleurs dans le monde. Parce qu'on le sait, ici, c'est une course qui se gagne en commun. C'est d'ailleurs pour cela que je m'étais permis de parler de bien public mondial lors de notre dernière session. Mais de nouveau, comment opérationnaliser ça concrètement? Est-ce que l'OMC va pouvoir avancer sur cette fameuse demande de dérogation, ou est-ce que l'Union européenne, comme c'est retranscrit dans la presse, va continuer à bloquer? Je pense que c'est important pour la Belgique que nous puissions vraiment avancer vers cette dérogation temporaire. Voilà, encore une fois, merci Monsieur le Premier ministre, et désolé Madame la Présidente si je dois vous quitter et rejoindre une autre commission. Merci, Monsieur Kogolati. Pour le PS, j'avais Monsieur Flauw tout à l'heure, mais je pense qu'il a quitté la salle. Voor Vlaams Belang, mevrouw Samin. Ja, dank u, mevrouw de voorzitter. Ja, meneer de eerste minister, ik zal mij moeten aansluiten bij het rijtje van verontschuldigingen al voor een andere commissie, maar dank u voor hier te zijn, want het zal voor u ongetwijfeld ook een drukke dag al zijn geweest. Meneer de eerste minister, ik zal het kort hebben over de internationale rol van de euro. Wanneer er gesproken wordt over de versterking van de internationale rol van de euro, is het vooral van belang dat die euro gedijt in een stabiele en economisch sterke Europese Unie, die de vrije markt weliswaar genegen is, maar niet naïef handelt met de rest van de wereld en die ook jobs en inkomen beschermt op het eigen continent. Ook de transferunie van noord naar zuid en van west naar oost binnen de eurozone moet afgevlakt worden om tot een stabiele en sterke euro te komen. De euro wordt nu met een zekere zin voor overdrijving geprezen als een succes en positief symbool van de eenheid en integratie van Europa en moet volgens EU-middens worden ingezet als instrument voor de bevordering van de Europese waarden van democratie. Diezelfde EU-middens wensen zelfs dat de geopolitieke rol van de EU wordt versterkt om de grotere rol van de euro te ondersteunen. Men wil dat de internationalisering van de euro de EU meer ruimte zou geven om mondiale geopolitieke besluiten te beïnvloeden. Dat is allemaal niet meer zo onschuldig. Dat gezegd zijnde buigt de ECB zich nu ook over een zogenaamde digitale euro ter versterking van de internationale rol van de euro. Maar daarbij is het belangrijk dat de mogelijke voor- en nadelen ervan worden onderzocht. Wat echter wel meteen duidelijk moet zijn, is dat zulke digitale euro nooit contant geld mag vervangen, maar daarop enkel een aanvulling kan zijn. Dus het is eigenlijk een simpele vraag aan u, meneer de minister. Zal u het behoud van contant geld in de toekomst te alle tijden en overal blijven verdedigen? Dank u, mevrouw Samin. Pour le maire, monsieur De Maagd.
Merci Madame la Présidente et merci Monsieur le Premier ministre pour ce point. Alors tout d'abord, je voudrais me féliciter au nom de mon groupe pour le message sans ambiguïté que vous avez adressé à Pékin et à la Chine en soutien aux parlementaires de différents pays européens et notamment mon collègue Kogolati concernant ces sanctions chinoises. En effet, la démocratie, ce n'est pas la loi du talion et c'est important que nous avancions groupés dans cette ligne. Alors, j'aimerais d'abord parler du Covid, bien entendu, avec cette première question qui concerne le certificat vert numérique. J'acte le fait que les discussions se poursuivent et semblent avancer, mais avec évidemment quelques bémols afin de concrétiser ce certificat vert numérique et son efficacité. Il s'agirait que nous soyons correctement préparés, bien entendu, au vu du retard qu'accuse malheureusement la campagne de vaccination en Belgique. Je l'ai déjà évoqué dans cette commission, et l'importance de la question de la protection des données personnelles et de la vie privée. Nous devons nous montrer particulièrement proactifs par rapport à cette mise sur pied du certificat pour qu'il puisse être opérationnel dans les temps impartis. Et j'aimerais savoir, Monsieur le Premier ministre, quelles sont les démarches qui ont déjà été engagées pour nous y préparer. Autre question, il y a encore aujourd'hui des incertitudes, par exemple quant à savoir si les personnes vaccinées peuvent être porteuses du virus, notamment des personnes qui seraient asymptomatiques, qui n'auraient pas de symptômes, ou alors autre incertitude sur le degré d'efficacité des vaccins contre les différents variants, que ce soit le britannique ou les autres. Comment allons-nous assurer l'opérationnalité du certificat en fonction de ces différentes questions? Ces incertitudes pèsent bien entendu sur l'efficacité de ce certificat vert. Une fois qu'il sera mis sur le marché de l'Union, ce certificat devra peut-être être, corrigé de manière extrêmement rapide en fonction de l'évolution sanitaire. Comment allons-nous faire? C'est ma deuxième question. Alors, il pourrait être, c'est une suggestion que je lance à mes collègues de cette commission, à Madame la Présidente, il pourrait être intéressant d'entendre Didier Reynders sur la question du certificat, plus particulièrement sur la question de la protection de la vie privée, des données personnelles, avec la question de savoir quelles sont les protections et les garanties, quelle uniformité dans la protection. Cela pourrait être également l'occasion de discuter avec le commissaire européen de la question liée à l'utilisation du certificat, son uniformité entre les différents États membres dans l'usage, bien entendu, et dans les conditions, quarantaine, etc. Je lance donc cette suggestion, Madame la Présidente, d'entendre le commissaire européen. Et puis toujours par rapport au Covid, je voudrais savoir, Monsieur le Ministre, la Commission renforce les contrôles concernant l'exportation des vaccins. À mes yeux, c'est évidemment une bonne décision. On l'a déjà dit, et vous-même, Monsieur le Premier ministre, dans cette commission, même s'il faut être solidaire, ce qui est le centre du programme COVAX, l'Europe ne bénéficie pas assez du know-how et de la fabrication en ces terres de nombreux vaccins. Et je pense qu'il faut aller vers un peu plus de sévérité par rapport à cela. J'aimerais savoir quelle est la position que la Belgique défend concernant ce durcissement des exportations des vaccins hors de l'Union. Alors, deuxième point que j'aimerais aborder avec vous, Monsieur le Premier ministre, au nom de mon groupe, le MR, c'est bien sûr le retrait de la Turquie de la Convention d'Istanbul. Alors, là, une nouvelle fois, j'entends le report des discussions dans quelques mois et je pense que c'est une sage prudence élémentaire pour éviter tout enfumage, si vous me passez l'expression, de la part d'Ankara. Il ne faudrait pas se faire berner par de la poudre aux yeux en la matière. Le retrait de la Turquie de la Convention d'Istanbul, c'est évidemment extrêmement dommageable. Le droit des femmes, le droit à la défense des femmes et des personnes en position de fragilité est fondamental à mes yeux et aux yeux de mon groupe. Alors quand j'entends évidemment le calendrier, d'un côté la Turquie, Ankara, fait des promesses pour consolider les droits de l'homme en Turquie, avec ce fameux plan d'action pour les droits de l'homme annoncé par M. Erdogan. Je cite quelques mesures, le droit à un procès équitable, ainsi que les libertés d'expression garanties, le droit de manifester dans le sens le plus large possible, personne ne peut être privé de sa liberté en raison de ses opinions. Tout cela, c'est évidemment bien beau, c'est de la théorie. Quand on voit ce qui se passe réellement sur le terrain aujourd'hui en Turquie, c'est tout l'inverse. En réalité, il suffit de voir que la Turquie est au classement de Reporters sans frontières 154e au classement mondial de la liberté de la presse en 2020 et que, en fait, la Turquie est malheureusement une des plus grandes prisons de journalistes au monde à l'heure où je parle. Et donc, évidemment, il y a d'une part cette intention de la part du régime d'Erdogan d'aller vers un meilleur avec un plan étalé sur 2 ans. Je l'acte, c'est finalement une très bonne décision. Il ne faut pas s'en offusquer que du contraire.
Mais dans le même temps, on voit que la Turquie quitte cette fameuse convention d'Istanbul. Et donc, je pense que là, il faut être particulièrement vigilant, particulièrement strict sur nos fondamentaux, en termes de démocratie. Et je compte sur vous pour défendre cette position, Monsieur le Premier ministre. Je vous remercie. Merci beaucoup, Monsieur De Maagd. Voor CD&V, meneer Van den Berg. Ja, meneer Van den Berg? Ja, goedemiddag. Ja, dank u wel. Dank ook aan de premier voor zijn toelichting. Misschien kort 2 aandachtspunten waar rond dat we wat vragen hadden, maar die ook al door de collega's zijn aangehaald, dus we kunnen het heel kort houden. 1 met betrekking tot de vaccins wil ik mij aansluiten bij de vraag van collega Van Bossat in verband met het exportverbod waarover is gesproken binnen Europese context. De vraag daar welk standpunt dat ons land zal innemen in deze discussie. En een tweede element dat we toch ook graag onder de aandacht wilden brengen is de stap van Turkije om uit de conventie van Istanbul te stappen. Wat toch een erg fout signaal is volgens ons richting Europa. Dus ik denk dat we daar toch de nodige gevolgen aan moeten geven. En dus de positieve houding, zoals die wat naar voren wordt geschoven, omwille van andere zaken ten opzichte van Turkije, daar stellen we ons toch een beetje vragen bij. We zien ook Europese landen die de conventie van Istanbul in vraag stellen, zoals Polen. Ik wou toch even aanvragen hoe dat hier vanuit Europa naar gekeken wordt door de premier, welke positie ons land ter zake zal innemen. Tot daar 2 aandachtspunten, mevrouw de voorzitter. Dank u wel. Dank u wel. Op mijn lijn zie ik meneer De Waal. Ik heb maar 1 aandachtspunt. Meneer Daams gaat nog tussenkomen in de tweede ronde over Rusland. Maar ik zou mij willen beperken tot een opmerking of een aanbeveling aangaande de vaccinatieoorlog die zich hier en daar aftekent. Het is mijn inziens, premier, een oorlog die niet enkel draait rond de vaccins zelf, maar vooral rond het probleem ook van perceptie. De Europese Commissie staat onder druk, we weten dat allemaal. Staat onder druk van een aantal landen waar de vaccinatie niet zo vlot verloopt, om nu een krachtig signaal te laten zien dat Europa prioriteit zou gaan geven aan de eigen bevolking. Daar komt het eigenlijk op neer. En het steekt natuurlijk, laat ons dat ook onder ogen zien, dat het Verenigd Koninkrijk een voorsprong heeft opgebouwd. En de Unie zou nu proberen via expertcontroles terug bij te benen. Ik denk, mevrouw de voorzitter, collega's, zoals dat altijd het geval is in oorlog, zullen er op termijn alleen maar verliezers zijn. De Europese Unie zet haar reputatie als een handelsblok op het spel door in feite, laat ons wel wezen, mogelijkerwijze protectionistische maatregelen te nemen. Maar ook op de korte termijn kunnen daar reële risico's zijn, zeker als er dan tegenmaatregelen vanuit het Verenigd Koninkrijk komen. Als we bijvoorbeeld een bedrijf, ik word heel concreet, als Pfizer gaan hinderen in hun activiteiten, dan valt de aanvoer van grondstoffen voor de productie van vaccins in ons land stil. Zijn we ons daar wel in voldoende mate van bewust? En als er oorlog dreigt, dat kunnen we toch ook leren uit de geschiedenis, dan moet je vooral trachten van te deescaleren. Deescaleren. We moeten vooral voor ogen houden wat nu echt telt. De oorlog tegen het virus. Dat is de enige oorlog die telt. En die gaan we alleen maar winnen als we allemaal zo snel mogelijk zouden kunnen gevaccineerd geraken. Dus met andere woorden, iedere prik, ieder vaccin dat van een productieband rolt, is een kleine overwinning. Dus, en daarmee wil ik mijn korte tussenkomst afronden, laat ons vooral kijken hoe de productiecapaciteit van de bedrijven loopt. Dat zij hun overeenkomsten om te leveren kunnen nakomen. Want zij zijn natuurlijk de belangrijke derde speler in het verhaal. Europa, laat me dat nog eens benadrukken, heeft voldoende vaccins besteld om de hele bevolking te kunnen vaccineren. Daar moeten we ons op zich niet ongerust over maken. De contracten moeten natuurlijk wel worden nagekomen. En laat ons dat nu niet hypothekeren door de productieketen zelf in gevaar te brengen door een conflict aan te gaan met het Verenigd Koninkrijk. Dat wou ik meegeven als aanbeveling voor de premier
met het oog op de discussie die volgens mij toch wel morgen en overmorgen zal worden beklonken. Dank u wel. Tot aan mijn tussenkomst. Meneer Daams houdt zich klaar voor de tweede ronde, zoals ik zei. Oui, est-ce qu'on fait un deuxième tour vu le nombre de parlementaires qui subsistent? Monsieur Dames, souhaitez-vous intervenir maintenant ou est-ce que vous préférez le deuxième tour? Ja, graag. Het is misschien beter zo, want anders dan verliezen we wat tijd. Mijn vraag gaat over het hernieuwd Atlantisch Genootschap, bondgenootschap. Omdat ik denk dat een van de markante elementen van de komende dagen, meneer de premier, het feit is dat de president van de Verenigde Staten wezenlijk digitaal mee aan boord komt in de Europese top. Dat lijkt mij zeer relevant om van u desgevallen te vernemen wat we eigenlijk mogen verwachten in de korte termijn, middellange, lange termijn van wat we zouden kunnen noemen een soort hernieuwde samenwerking die toch een aantal jaren gehypothekeerd is geweest, onder meer vanwege het particuliere presidentschap in de Verenigde Staten. En in die context valt het mij op dat tenminste de laatste weken de Europese Unie een beetje in een sanctioneringslogica is gegaan, samen met de Verenigde Staten. En ik heb u goed gehoord dat u zegt, ik wil geen escalatie, maar ik denk dat het toch nuttig zou zijn dat, indien dat mogelijk is nu, want de vergadering moet nog doorgaan, wat de houding van de Europese Unie is in die context, want we gaan toch heel duidelijk naar een multipolair geopolitiek landschap, maar wellicht ook ten dele daardoor naar een multipolair geo-economisch landschap. Dus een beetje duiding in die context van hoe dat de Europese Unie daar tegenover staat. In welke mate wordt samen gehandeld? Het is de indruk die nu voor een stukje is ontstaan de laatste weken. In welke mate is de Europese Unie haar eigen meester over buitenlands beleid in deze context? Lijkt me interessant om daar enig inzicht in te krijgen, nog eens voor zover dat mogelijk is. Ik heb u ook gehoord in verband met klimaat. De nieuwe secretaris-generaal van de OESO heeft niet meteen een schitterend track record op dat vlak, dus ik geef dat gewoon eens even mee. Dat is een groot verschil met meneer Gurria. In welke mate dat het aspect klimaat op tafel komt, wetende dat de nieuwe administratie in de Verenigde Staten daar absoluut een punt van maakt, onder meer met de heer Kerry, die daarop naar voren is gebracht. En tot slot, ik apprecieer bijzonder dat het aspect mensenrechten eigenlijk als een soort kader naar voren is gebracht in de context van internationale politiek. En daar, u zal begrijpen vanuit mijn rol dat mij dat zeer interesseert, hoe dat zich dan vehiculeert binnen de Unie en daarbuiten. In die context ga ik vandaag niet ingaan op bedenkingen aangaande Rusland, waar ik vorige week was, en Turkije, waar ik volgende week ben. De Istanbul-conventie, zoals u weet, is een conventie die huist in de Raad voor Europa. Laat mij, mevrouw de voorzitter, het volgende zeggen. Indien deze of andere commissie interesse toont dat experten van het huis hier daar wat inzicht in geven in de komende weken, met toch, neem ik aan, heel wat nieuwe elementen die vorige week en volgende week aan bod zouden kunnen komen en met bepaald naar de Istanbul-conventie toe, dan ben ik graag bereid om als u wilt, de boodschapper te zijn en ervoor te zorgen dat u de nodige high-level mensen aan boord kan hebben in deze of een andere commissie, om die aspecten eens echt ten gronde in een goede vergadering te bekijken. Wat we overigens ook in andere parlementen doen. Dit is niet nieuw wat ons betreft, maar ik denk dat het misschien interessant is voor dit gezelschap om eens echt diep in te graven in oké, hoe zit dat met Rusland, hoe zit dat met Turkije, hoe zit dat met die relaties? Nota bene, hoe zit het met de relatie van de Europese Unie naar kandidaatlanden die nu naar het oosten kijken, omdat ze de indruk hebben dat ze wat verlaten zijn. Dus voilà, dat is een soort aanbod, als u wil, dat ik met plezier wil de boodschapper van zijn en mogelijk wil maken. Maar wat mij nu interesseert, meneer de premier, als het mogelijk is, gegeven de diplomatieke context, of u toch enige indicatie kan geven wat dat nu betekent
die nieuwe Amerikaanse administratie, wat dat betekent, die cohesie die zich daar aan het vormen is en vooral een beetje op het eerste gezicht tegenstelling tussen een soort sanctioneringslogica versus wat u daar straks heeft gezegd, deescaleren, wat dan eerder een beetje de klassieke Harmel-doctrine-lijn zou zijn, als u mij toestaat om het zo eenvoudig te zeggen, Harmel-doctrine, dialoog, om tot een resultaat te komen. Zie daar een bedenking en indien u kan, enige duiding van uwentwege namens ons land uiteraard en misschien breder dan dat. Dank u wel. Dank u wel, meneer Daams. Meneer de premier, voor een antwoord. Een aantal elementen. Ik denk, een aantal van de mensen die vragen gesteld hebben, zijn niet meer aanwezig, maar zullen misschien het verslag dan kunnen nakijken. Mevrouw Van Bossuyt over het certificaat. Dus ons land is daar steeds zeer duidelijk geweest. We zouden niet willen dat het feit of iemand de kans heeft gehad een vaccin te krijgen of niet, dat dat een vorm van discriminatie zou kunnen betekenen ten opzichte van het reizen. Dus voor ons was het essentieel dat een recente test daar ook deel kan van uitmaken. Sommige landen willen daar ook de antigeenstatus aan toevoegen. Daar hebben wij meer vanuit wetenschappelijke gronden onze twijfel hoe zinvol dat juist is. Omdat de antigeenstatus iets is wat relatief snel kan variëren. Maar dus wij verwelkomen wel de inspanningen die daar gedaan zijn. In mijn ogen gaat dit vandaag over iets die reizen moet mogelijk maken. Binnen de Unie, buiten de Unie. U stelde de vraag, ja, zou dit ooit gebruikt kunnen worden als een manier waarmee men een cinema of een evenement kan bijwonen? In mijn ogen is het te vroeg om daarop te antwoorden. Mochten we in die richting willen gaan, dan is dat in ieder geval een beslissing die met de verschillende regeringen in ons land in het overlegcomité zou moeten genomen worden. U stelde ook vragen over COVAX. Dus ik ben het ermee eens dat COVAX is hetgeen dat centraal staat. We zien wel een aantal opstartmoeilijkheden en we zien ook dat de noden van ons nabuurschap, dat die ook een invloed kunnen hebben op onze epidemiologische situatie. En dus het EU-sharing mechanism moet eigenlijk die gap kunnen vullen die we vandaag zien door de opstartmoeilijkheden binnen COVAX. En dus moet gradueel ervoor zorgen om die gap te dichten en in parallel gaan met onze nationale programma's. Dus het gaat hier over iets dat tijdelijk is en dat een overbrugging is. Nu, de toekomstconferentie. Algemeen zijn wij akkoord met de non-paper waar u naar verwijst. In die zin hebben wij vorig jaar ook een non-paper met de Benelux-landen geschreven. Maar in onze ogen voegt dit initiatief weinig bij. En bijvoorbeeld als je... het spreekt niet over de gezondheidscrisis, wat misschien op dit moment toch wel een lacune is. En herneemt eigenlijk zeer algemene principes waarover we ons reeds uitgesproken hebben. Dus we hebben op zich geen probleem met de non-paper, maar het was eerder een afweging, een opportuniteitsafweging of wij eraan deelnamen of niet. In ieder geval zijn we het helemaal eens met uw evaluatie dat die conferentie zo dicht mogelijk bij de burger moet staan en dat punt zullen wij zeker benadrukken. U vragen over de reisrestricties. Ik denk dat over het algemeen de relatie met de Europese Commissie goed is. De dialoog die loopt. Er is een contact geweest tussen commissaris Reynders en minister Verlinden. Het belangrijkste is nu dat we hebben zeer duidelijk gezegd tot wanneer die maatregel zou gelden. Intussen is er ook een samenwerkingsakkoord dat minister Van Quickenborne gemaakt heeft, waar ook nu een advies van de Gegevensbeschermingsautoriteit en de Raad van State is. We willen ervoor zorgen dat dat samenwerkingsakkoord zo snel mogelijk door de verschillende parlementen kan komen. Ik denk dat ik daarmee uw vragen beantwoord heb. Dan de vragen over de digitale euro. Ik denk dat die discussie, en mevrouw Samijn is intussen ook vertrokken, maar dat het vooral te maken heeft met de cryptomuntontwikkelingen.
En dat daar absoluut een nood is aan een stabilisering en een regelgevend kader. Het is een uitwerking die loopt binnen de ECB en binnen de eurogroep. Het is vanzelfsprekend natuurlijk dat cashgeld ook nog steeds een optie zal blijven. U spreekt over die bad bank. Die vraag is hier nogal eens gesteld geweest. Dat is geen debat dat plaatsgevonden heeft binnen de Europese Raad, nog binnen de eurogroep. En dus we zijn eigenlijk niet echt op de hoogte van initiatieven. Over het RRF, de discussie met de commissie die loopt. Overleg is er ook met de deelstaten over hun componenten. En tegen eind april zouden we dat moeten kunnen indienen. Par rapport au certificat, je pense que j'ai répondu les questions. Ce qui est important, il faut peut-être ajouter, c'est que ce sera probablement quelque chose de dynamique. On parle maintenant de quelques éléments, mais c'est possible que dans le futur, il y a d'autres éléments qui pourraient être ajoutés par rapport à ce certificat. On est quand même dans une pandémie où à chaque mois, il y a des nouvelles choses qu'on découvre. Et donc, comme je l'ai dit, je pense que le côté scientifique est important. Il y a aussi un côté protection des données de la vie privée, naturellement. Là, clairement, on a toujours montré qu'on veut être très, très vigilant. Je pense que si on veut pouvoir faire confiance au système, c'est vraiment un élément critique. Par rapport à la Turquie, la question a été posée par plusieurs. C'est clair qu'il y a une très grande inquiétude par rapport à la régression dans le domaine des droits humains, et pas uniquement par rapport au fait qu'ils se sont retirés de la Convention d'Istanbul. Ce n'est pas uniquement cette discussion-là, je pense que c'est un élément important, mais on voit que dans d'autres éléments de discussion, là aussi, qu'il y a vraiment une régression. Et on a clairement plaidé, encore dans des réunions préparatoires, que dans les conclusions par rapport à la Turquie, de notre point de vue, ce serait une lacune qui n'est pas une référence vers l'évolution des droits humains en Turquie. Meneer Van den Berg en meneer De Waal, u heeft beide gesproken over... De ene heeft het vaccinoorlog genoemd, de andere heeft het in de richting van de exportrestricties en andere geduwd. Ik denk dat een vaccinoorlog, zoals u dat aangeeft, meneer De Waal, daar zijn alleen verliezers. En vooral als het dan nog eens gaat over een onderwerp dat rechtstreeks gelinkt is met onze gezondheid, dan vind ik dat absoluut geen goed idee. Sommigen denken ook te geloven dat een vaccin iets is wat men in één land maakt en dan naar een ander land stuurt. Het is veel complexer dan dat. Het is een bijzonder complex product met ingrediënten die geïmporteerd, geëxporteerd worden enzovoort. Zodra er frictie komt op die waardeketens, gaat gans het systeem onderuit of komen belangrijke vertragingen in gans het systeem. Dus als men in die richting zou gaan, denk ik dat iedereen daar een verliezer van is. En iedereen, dat wil zeggen de Europese burger en de niet-Europese burgers, die dan uiteindelijk vaccinstrager zouden krijgen. En dus onze oproep naar derde landen is steeds geweest om de dialoog te gaan. Maar ik ben ook zeer duidelijk geweest, degenen die spreken over ons geloof in de vrije markt en in vrijhandel. Ja, wij hebben ook geen lessen te krijgen op dat gebied. Wij zijn een land dat vele malen meer vaccins geëxporteerd heeft dan dat wij intussen zelf hebben bekomen voor onze eigen bevolking. Daar is ook niets mis mee. Wij zijn al decennia aan een stuk een van de grootste vaccinproducenten ter wereld. Dus we hebben op dat gebied van niemand lessen te krijgen. Ik heb daarover een gesprek gehad met Boris Johnson en met Ursula von der Leyen. We hebben absoluut begrip voor het feit dat de contractuele engagementen van AstraZeneca moeten nagekomen worden. En daar moeten we druk zetten, controleren enzovoort. Maar ik zou de problemen gescheiden willen houden. En zoals ik in mijn inleiding gezegd heb, het is niet omdat er problemen zouden zijn met één contract, dat we dan ook moeten voor nieuwe problemen zorgen met een ander contract. Ik heb er vertrouwen in dat de discussie tussen de commissie en Londen dat die in de goede richting zal gaan. Ik ben ook zeer duidelijk geweest, als men een discussie daarover wil hebben, dan zijn wij als land niet de juiste gesprekspartner. Dan vertrouwen wij in de commissie, in de rol die de commissie daarin speelt. En dus zoals gezegd in mijn inleiding, meneer Van den Berg, wij zijn een lauwe
adept van exportbeperkingsmechanismen. Maar we moeten natuurlijk wel voldoende transparantie kunnen hebben. En het moet natuurlijk wel duidelijk zijn of er voldoende inspanning gedaan wordt om aan de contractuele verplichtingen in ons land tegemoet te kunnen komen. En dan meneer Daams. Ja, inderdaad, waar u naar refereert, de globale context die verandert zeer snel. Ik denk dat de Biden-administratie een kans is voor Europa om de banden opnieuw aan te halen, om gemeenschappelijke doelstellingen te hebben, maar vooral om ons deel van het werk te doen. Dus het is niet omdat je een Amerikaanse administratie zou hebben die positiever naar Europa kijkt, dat wij minder ons deel van het werk zouden moeten doen. Eerder in tegendeel. Het lijkt me dan eerder logisch. Een tandem werkt enkel als beide personen die op de tandem zitten, beide trappen op de pedalen. En Europa moet daar in onze ogen veel meer haar rol over spelen. Maar het is duidelijk dat als die tandem beide in dezelfde richting trapt, dat wij een bijzonder grote kracht zijn in de wereld. En bijvoorbeeld ten opzichte van relaties met Rusland en China denk ik wel dat het interessant is om een concertatie te hebben. Anderzijds, en een aantal hebben gesproken over relatie met Rusland en China, ja, ook naar hen toe, om een relatie te hebben, moet je natuurlijk met twee zijn om een relatie te willen hebben. Als bepaalde partijen eigenlijk geen interesse hebben om een relatie te hebben, ja, dan moeten we daar misschien ook niet te veel verwachtingen in stellen. Ik denk dat de vraag er één zal zijn van wat is eigenlijk het bestuursmodel dat de overhand zal krijgen in de komende jaren. En dan heeft het te maken met legitimiteit en met effectiviteit en met transparantie. Dat zijn de zaken waar wij in Europa moeten voor staan. En daar is zeker marge om beter te doen dan wat wij vandaag doen. Ik denk dat wij niet moeten preken in de rest niet enkel moeten preken, als ik het een beetje zo pejoratief mag zetten, maar vooral ook wel zorgen dat we op die dimensies van effectiviteit, legitimiteit en transparantie voldoende resultaat halen. Maar ik ben ervan overtuigd dat in die discussie de Verenigde Staten een centrale partner zouden moeten zijn. In ieder geval denk ik dat het een goed signaal is dat president Biden aanwezig is op die Europese top. En ik kijk absoluut uit naar de boodschap die hij op de Europese Raad zal brengen. Dank u wel, meneer de premier. Wil iemand reageren bij de N-VA? Mevrouw Van Bossuit is er niet meer. Meneer de Mesmaker, nee. Meneer Cogoletti is er ook niet. Sorry? Ja. Ah ja, meneer de Mesmaker. Ik had uw klein handje niet gezien. Meneer de Mesmaker. Ik wil nog wel graag kort reageren. Eerst wat Turkije betreft. Ik denk toch, meneer de premier, dat we niet te snel mogen overgaan tot business as usual. Vergeten we toch niet dat de Europese Unie al jaren aan een stuk voor vele miljoenen breed toetredingssteun toestopt aan Turkije. Onder andere om de democratische rechtsstaat te verbeteren. En elk voortgangsrapport dat de Europese Unie uitbrengt jaarlijks is eigenlijk een achteruitgangsrapport. We zitten nu in een toestand waar de grootste oppositiepartij, de HDP, de voorbije dagen, dreigt collectief monddood gemaakt te worden met parlementsleden die uit hun mandaat worden gezet, vervolgd worden. Dit is een totale repressie. Ik denk dat de taal naar Turkije toe toch wel duidelijk mag zijn. En ten tweede, wat Rusland betreft, toch ook heel kort, alle sympathie en solidariteit ook met collega Kogolati, die op de repressielijst van China is terechtgekomen, maar met Rusland idem. Er staan nog altijd een aantal Belgische parlementsleden ook op de zwarte lijst daar, inclusief mezelf, maar ook nog een aantal anderen. Ook daar zich uitspreken voor mensenrechten, voor rechten van en vrijheden, maar ook voor het respect voor internationaal recht en voor afgesloten conventies leidt heel vaak tot het monddood maken, het onmogelijk maken van verdere dialoog, het bemoeilijken van een taak van parlementsleden. Het is moeilijk ook als lid van de parlementaire assemblee van de OVSE bijvoorbeeld om in dialoog te gaan als je natuurlijk op de zwarte lijst terechtkomt. Dank u wel, meneer de Mesmaker.
pour le maire. Monsieur De Maagd, une réaction? Non, Madame la Présidente, juste remercier le Premier ministre pour sa réponse. Merci beaucoup. Nee, ook niet voor CD&V. Meneer De Waal is er niet meer. Monsieur Dams, une éventuelle réaction? Ja, graag heel kort. Dank voor de duiding, meneer de premier. Dat hoeft niet verder te gaan nu. Ik neem aan dat we wel gedebriefd zullen worden nadien. Ik had in de rand van mijn korte vraag daar straks ook even verwezen naar de Westen-Balkan. En althans de indruk die ik van hieruit heb, dat de banden op dit ogenblik zo worden gepercipieerd dat een aantal van die landen oostwaarts kijken, daar waar ze tot voor kort westwaarts keken, naar de Europese Unie. Is daar enige indicatie binnen de Unie, binnen de Raad, om te proberen toch ervoor te zorgen dat op het einde van de rit we daar een aantal potentiële partners, als ik het dan zo moet zeggen, zouden verliezen? Dank u, meneer Daams. Meneer de premier? Ja, meneer Daams, mee eens dat wij de Westerse Balkan moeten op een strategische manier gaan bekijken. Trouwens, we zien ook dat andere wereldmogendheden zeer strategisch handelen in die regio. En dat zie je ook als je ergens een voorbeeld van vaccindiplomatie wil zien, dan zie je het daar natuurlijk. Ik heb 2 weken geleden ook een gesprek gehad met mijn Kroatische collega, die een zeer open blik heeft naar Europa, een zeer open blik heeft op de transatlantische relatie. En het is absoluut belangrijk om voldoende vinger aan de pols te houden naar wat er gebeurt in die regio. Het is duidelijk dat in een aantal landen op het gebied van bijvoorbeeld respect voor de rechtsstaat enzovoort er nog heel grote stappen te zetten zijn, maar daar zijn die landen zich ook zeer van bewust. Maar ik denk wat belangrijk is dat wij als Europese Unie voldoende begrijpen waar we naartoe willen en begrijpen hoe we die relatie zouden moeten structureren om onze doelstellingen te behalen. En ik denk dat daar een zekere reflectie nodig is. Want ja, de strategie van 10 jaar geleden die is niet meer valabel vandaag. Dat geldt in die zone. Dat geldt in mijn ogen ook in het Oosterse nabuurschap. U zal misschien gezien hebben dat de president van de Europese Raad, Charles Michel, in Georgië een initiatief heeft genomen. In mijn ogen is dat een interessant initiatief. Maar ik denk dat we toch zouden moeten een bredere strategie kunnen hebben om beter te begrijpen welke onze rol kan zijn in die regio, maar ook beter te begrijpen welke onze rol niet kan zijn op bepaalde plaatsen in die regio. Ik denk dat het de voorbije jaren misschien ook wel duidelijk geweest is welke onze limieten zijn als Europese Unie. Dank u wel, meneer de premier. Wil iemand nog eens reageren? Nee? Dank u wel. Dit einde onze vergadering. Ceci clôture notre réunion. Je vous remercie. Je vous remercie, monsieur le premier, pour votre disponibilité et vous souhaite une excellente fin de journée.